het onderhand niet eens tijd wellicht? Voor wat? Voor enig inzicht, enig uitzicht. In wat op wat? Een overzichtelijk fiasco. Nog niet. Het gaat heel slecht met me. Het gaat volgens mij heel slecht met me. Help, help. Iemand zegt iets? Hè? Ik wil dit niet meer, geloof ik. Wat? Dit schimmenspel. Schimmenspel? Mensen vragen me iets en ik begrijp niet eens... Jullie begrijpen niet eens wat ik vraag. Ik? Ook. Het probleem is... Ik haat je. Ik... Dat is een ramp voor jou... Voor mij. Jij. Zo een onbenullig melodietje. Dat in mijn kop is gaan wonen. Het waren twee koningskinderen. Die hadden een ander zo lief. Valt er niet meer uit te rammen. Monster. Ontken maar. Dat je voor die etalage stond te kwijlen. Mij in de reflectie zag. En ik jou erectie zag. En glimlachte. En die keer dat je naar mij omkeek. Toen heb ik je voor het leven betrapt. Denkt zich van alles te kunnen permitteren. Hou van me. Anders ben ik tot alles in staat. Die hunkering... Die door iemand heen loopt. Die herken ik. Ook bij hem. Maar de een kijkt naar het plafond. En de ander drukt haar gezicht in het kussen. Een hoopgevende combi. Zorg eens voor een focus. Aftans orakel. Dus. Jij. Jij blijft volhouden. Ik weet niet meer precies wanneer. Ook niet meer wat precies. Het was er ineens. Hij was ineens wie die is. Alles was ineens glashelder. Hij bedreigde je? Ik was te bedreigend. Ik dreigde hem met wie hij werkelijk is. Hij zag ineens dat hij levend begraven was. Waarom zeg je dat? Wat? Hij zag ineens dat hij levend begraven was. Omdat hij dat zag. Zag jij dat ook? Ja, ik zag dat alles uit elkaar viel. In elkaar viel. Alles was ineens glashelder. Ineens? Ja. Ja, ineens. Zoals je ineens een naam herinnert. Of een moment van intense gêne. Er sloeg iets bij hem in. Zoals je ook ineens? Ja. Zoals je ineens door gêne overvallen wordt, midden op straat. Bij de herinnering aan hoe je ooit iemand en niet eens onbedoeld beledigd hebt. Hoe je ooit, het was in Amerika, dronken tegen de vloer gegaan bent en alleen maar huilde, I love you. Of hoe je ooit je haar geverfd had. Ja. Zoals je ineens een naam herinnert. Of een moment van intense onmacht. Ja. Dank je. Dank je. Ja. Dank je. Hij houdt van je. Nog steeds? Van het idee dat hij van je heeft. Dat horen we, zien we, hopen we. Nee.